in 1999. Ik weet niet of het de eerste of de derde was. And I had a bookstore out here in the garage over here. En ik had een boekenwinkel hier buiten. And in this corner up here we had the bookstore on tables. Dus deze stuk hier zo hadden we een boekenwinkel. And then that camp meeting we sold $10,000 worth of English books. En tijdens die kampmeeting hadden we 10.000 Engelstalige boeken verkocht. And that told me that people in Europe were hungry for present truth. En dat heeft mij toen laten zien dat de mensen in Nederland honger hebben naar tegenwoordige waarheid. And so I've been coming to this camp meeting almost every year since then. En sindsdien kom ik bijna elk jaar terug. And I'm thankful for that opportunity and that privilege. En ik ben daarvoor dankbaar. So many of these faces I've known for a long time. Dus vele gezichten ken ik al jaren. Naomi was just like this. Naomi was toen nog een heel klein meisje. Now she's like this. En nu is ze veel groter. So this is like a home away from home. Dit is alsof ik weer terugkom naar huis. And I'm really happy and thankful to be here. En ik ben heel erg dankbaar dat ik hier mag zijn. Okay, before we start, I'm going to kneel for prayer, and if you want to join me, please do. Voordat we starten zullen we knielen om te bidden. Our Father in heaven, Onze Vader in de hemel, we are so thankful for your great love, we zijn u zo dankbaar voor uw grote liefde, for your mercy, your blessing, and your patience with us. voor uw genade, uw geduld en uw geduld met ons. And we come before you as your sons and daughters. En we komen voor u als zonen en dochters. We want, Lord, a shower of blessing to fall upon our hearts. We willen dat de regen van zegeningen op ons neervalt. So as we study and think about your word during the week, Zoals we studeren en uw geschriften overdenken. we pray your Holy Spirit will be sent We vragen dat uw Heilige Geest gezonden mag teacher. worden en ons mag leren. We thank you that you will open the eyes of our understanding to your word. We danken u, Vader, dat u ons ogen mag openen om uw woord te begrijpen. In Jesus' name we pray. In Jezus' naam, amen. Amen. So when I first came here, my hair was all dark, Toen ik hier voor het eerst was, had ik zwart haar. and now it's all white. En nu is alles wit. But Jesus is still coming soon. Maar Jezus komt nog steeds spoedig. Now, I had no conception that time would last this long. Ik had niet gedacht dat de tijd zo lang zal duren. But here we are. Maar hier staan we. I want to start in the book of Acts, chapter 3. Ik wil beginnen met het boek Handelingen, hoofdstuk 3. And verse 19. Handeling hoofdstuk 3, vers 19. This text is more applicable to the time we are living in than it was to the time it was given. Oké, deze tekst wat we nu gaan bestuderen is meer geschikt voor deze tijd dan in de tijden dat we aan het studeren waren. All right, let us read it. Acts 3, 19 and 20. Oké, Handelingen 3, vers 19 en 20. Repent ye therefore and be converted, that your sins may be blotted out, when the times of refreshing shall come from the presence of the Lord, and he shall send Jesus Christ, which before was preached unto you. Kom dus tot inkeer en bekeer u op, dat uw zonden uitgewist worden, en er tijden van verkwikking zullen komen, van het aangezicht van de Heere. En hij, Jezus Christus, zal zenden, die tevoren aan u verkondigd is. My talk during the camp meeting is on the preparation for the latter rain. Mijn preken zullen gaan over de voorbereiding voor de eindtijd. Okay, what is the first word in this text? Wat is het eerste woord wat we tegenkomen in deze tekst? Repent. What does that Kom tot mean? inkeer. Wat betekent dat? That means turn away. Dat betekent draai je om. Turn away from sin. Laat zonde. Turn away from yourself. Laat jezelf. Turn away from this world. Ook van de wereld.
Repent ye therefore and be converted. Bekeer je en kom tot inkeer en bekeer je. That your sins may be blotted out. That's the investigative judgment, the closing work of the investigative judgment. En dan zullen je zonden uitgewist worden. Dat is het laatste wat zal gebeuren. Are we in the time of the investigative judgment? Zitten we in de tijd van het oordeel? Yeah, every case is being decided in heaven right now. Elke zaak komt nu voor de hemelen. So repent, turn, be converted, so that your sins can be blotted out. Dus kom tot inkeer, bekeer, zodat uw zonden uitgewist kunnen worden. When the times of refreshing shall come from the presence of the Lord. This is the latter rain. Zodat de tijd van verkwikking zullen komen van de Heer. Dat is de late regen. And following that, what comes on the heels of the latter rain? En wat volgt daarna? The second coming. De tweede komst. Brothers and sisters, Broeders en zusters. the end is not near. De eindtijd is niet nabij. The end is here. Het is hier. It's closer than we think. Het is dichterbij dan we denken. So we need to be prepared. Zo we moeten ons voorbereiden. Now, millions of Christians Nu miljoenen christenen are happy to acknowledge Christ zijn blij om God te erkennen. as the Savior from the penalty of sin. Om God te erkennen als de redder van alles. But they do not accept Him Maar ze accepteren hem niet as a Savior from sin als de redder als de bevrijder van zonde in their daily life. in hun dagelijks leven. And Seventh-day Adventists have a peculiar message to give at the end of time. En de Zevende Dag Adventist heeft een bijzondere bericht voor de eindtijd. It's a gospel Het is het evangelie. that doesn't save you in your sins, Dat redt jou niet in de zonde, but it saves you from your sins. maar het redt jou van de zonde. Okay? This concept Ja, deze gedachte is almost unknown in modern day Christianity. is bijna niet ze kennen het bijna niet in deze tijd. There is only one Er is maar één depository of sacred truth left in this world. die ons depository. A place where it is, where it's. Oké, degene aan wie deze boodschap is toevertrouwd. There's only one. Er is maar één. And that is in the remnant church of God. Dat is in de overblijfselkerk van God. Everything else Alles daarnaast is Babylon, is Babylonisch, is confusion. is verwarring. They don't have anything figured out correctly. Ze hebben niks juist van hun leerstellingen. If they were to study Als zij zouden studeren the sanctuary service, het heiligdomsboodschap, they would have an understanding of the gospel. zouden ze het evangelie beter begrijpen. Because the sanctuary service Want het heiligdomsboodschap is the gospel illustrated. is het boodschap dat geïllustreerd wordt. Just two small examples. Ik zal 2 kleine voorbeelden benoemen. In the sanctuary service, if you sinned, you had to bring what? In het heiligdom, als je zonde pleegt, wat moet je dan brengen? What did you have to bring? A lamb. Een lam moet je dan brengen. Okay? And what did you have to do to the lamb? En wat moet je met de lam doen? You had to confess your sins on the head of the lamb. Dus je moet je zonde belijden boven het hoofd van het lam. Then you had to take your knife and you had to cut its throat. Ja, en daarna neem je je mes en dan moet je de nek, je moet hem What does the slachten. lamb represent? Waar staat het lam voor? Behold the Lamb of God that taketh away the sin of the world. Ja. Dus Who is the lamb? wie is het lam? The lamb represents Jesus. Het lam staat voor Jezus.
And the altar of burnt offering Het brandofferaltaar is the place of sacrifice. is de plaats van opoffering. And what does that represent in the gospel? En waar staat dat voor in het evangelie? It represents the cross. Het staat voor het kruis. You can go through the whole sanctuary, Je kan heel het heiligdom doorlopen and everything in it en alles daarin illustrates the gospel. illustreert het evangelie. Satan's contention has always been that God will not have a generation of people who are commandment keepers. Satans strijd is altijd geweest dat mensen niet bij God zullen behoren. Oh, Dat hij geen volk zal hebben. okay. You had an Enoch, Je hebt Enoch, and you had Elijah, je hebt misschien Elijah, and John the Baptist, Johannes de Baptist, but de doper. you'll never get a group. Maar je zal nooit een groep hebben. What does the word of God say? Maar wat zegt het woord van God? You know this text. Je kent deze Bijbeltekst. Revelation 14:12. Openbaring 14:12. Here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. Hier zien we de volharding van de heiligen. Hier komen openbaren die de geboden van God en het geloof in Jezus in acht nemen. Okay, saints is plural, that's more than one. Dus dat is meer dan één. Devil, you said I couldn't do it, De duivel zegt, je kan het niet doen. but here they are. Maar hier staan ze. Take a look. Kijk om je heen. World, look. De wereld kijkt. Devil, look. De duivel kijkt. Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus. Hier staan ze die de geboden van God behouden. Jude 24. Judas. It's here. Oh ja, Judas 24. Now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy. Sorry. He's able to keep you from falling into what? Hij kan je weerhouden van vallen in wat? He's able to keep you from falling into sin. Hij kan je weerhouden om te vallen van zonde. And to present you how? En jou bewaren van wat? With fault? With defect? Met Faultless. smetloos. He can do it, brothers and sisters. Hij kan het doen, broeders en zusters. I'm going to give you some text. Ik zal je een paar teksten geven. See, God will have a victorious people at the end of time. Want God zal een glorieuze volk hebben aan het einde der tijd. No matter what the devil says, Maakt niet uit wat de duivel zegt. no matter what the fallen churches say, Maakt niet uit wat de afgevallen kerk zegt. he will have a victorious people at the end of time. Hij zal een glorieuze groep hebben aan het einde der tijd. And I'm going to give you some Bible texts. Ik zal een aantal Bijbelteksten benoemen. And people have a problem with these En sommige mensen hebben hier een probleem mee. because they're not basing their experience on what the Word of God says, Want ze zien niet hun ervaring in wat het woord van de Heer zegt. but they're basing their experience on their failures. Maar ze baseren hun ervaring in hun vallen. Romans 6:14. Romeinen 6:14. Sin shall not have dominion over you. Want de zonde zal over u niet heersen. Romans 6:14. Sin shall not have dominion over you, for you are not under the law but under grace. U bent namelijk niet onder de wet, maar onder de genade. And they try to say this sentence means that now there's no more law. En ze willen eigenlijk zeggen, er is nu geen wet meer. So you can just ask him a question.
Dus je kan hem een vraag stellen. Does that mean I can go out and kill? Wil dat zeggen dat ik door kan gaan en mensen kan vermoorden? Can I go out and take your wife from you and commit adultery? Kan ik daar gaan en jouw vrouw van jou afnemen? What will they say? Wat zullen ze zeggen? Oh, no, you can't do that. No. Oh, no. Nee, dat kan je niet doen. What's the hang-up with them? Wat is er met hun aan de hand? The fourth commandment is the real hang-up. Het vierde gebod is de ware... But you're not under law. Maar je bent niet onder de wet. What does it mean to be under the law? Wat betekent het om onder de wet te staan? Anybody gotten a speeding ticket recently? Heeft iemand You don't have to raise your hand. een snelheidsboete ontvangen? The camera click, De camera die maakt een foto. and you get something in the mail. Oh, you were going so fast. Now you can give us some money. Oh, je bent zo snel gegaan, nu kan je ons terugbetalen. Right? That means you are under the condemnation of the law Dat betekent dat je onder de wet bent. because you're a lawbreaker. Omdat je de wet hebt overtreden. The law hasn't gone away, De wet is niet weggegaan. but you're under the condemnation. Maar jij staat onder de, over de ordering van de wet. Now, when we are born again, Maar wanneer we opnieuw geboren when we are worden, converted, wanneer we ons bekeren, we are no longer under the condemnation of the law. we staan niet meer onder de ordering van de wet. We're not considered guilty as lawbreakers We worden niet meer gezien als wetovertreders. because Christ's righteousness has been imputed to us. Want Gods rechtvaardigheid is in ons gekomen. And He has taken the penalty of our transgression. En Hij heeft het slechtheid van onze overtredingen genomen. So sin shall not have dominion over you. Dus zonde zal geen beheersing meer over jou hebben. You're not under law, you're under grace. Je staat niet meer onder de wet, maar onder de genade. What is grace? Maar wat is genade? Well, if you look in the spirit of prophecy, Als we het bestuderen in het geest der profetie, there are many ways that Ellen White explains grace. er zijn vele manieren dat Ellen White genade uitlegt. One way I keep finding them all the time when I'm reading new ones. This is the newest one I found. Ja. Ik blijf maar nieuwe dingen vinden als ik aan het lezen ben. En Pardoning grace. pardon, vergevende genade. The grace that pardons you or forgives you. De genade die je vergeeft. Transforming. Transformatie. Enlightening. Verlichting. Je wordt verlicht. Transforming, enlightening, converting. Bekering. Sustaining. Standvastigheid. Overcoming. Overkomen, overwinning. The list